Leo en Homme hebben met ons gedeeld hoe het vroeger ging bij het orkest, maar zijn er op het orkestlandschap nog nieuwe ontwikkelingen? Nou, het is hier best wel lastig om naar je leden te krijgen. Maar er zijn wel continu nieuwe initiatieven verder ontwikkelen. Nieuwe initiatieven? Wat voor nieuwe initiatieven? Nou, ze zijn vorig jaar maar een talentorkest bezig beginnen. Hier in Hegen bij Crescendo. Naai Talentenorkest? Ja, misschien kunnen we Hiltje wel even vragen hoe dat in zijn werk gaat. Zij weet er alles van. Ja, denk je dat ze daar zin in heeft? Nou, ik denk dat we kennen wel even een vlag van Moitje. Nou Henk, dat vind ik een goed idee. Nou, ik zou even nooit denken, we wennen zeker weer. Hallo trouwe kijkers, wij gaan vandaag naar Hiltje. Die zit namelijk in de commissie van Naai Talentenorkest Hegenoten. En ik wil weten, wat is nou precies een Naai Talentenorkest? Kom mee. Nou, goedemiddag. Dag Hiltje. Hoi, Daphne. Kom verder. Hier is Rick al. Die zit er ook weer voor. Ah, Redman. Hey Hidde. Hoi. Nou Hiltje, Hidde. Wat doen jullie eigenlijk bij het Naai Talentenorkest Hegenoten? Nou, dit is een orkest voor volwassenen. Die hebben wij opgericht vanuit Crescendo. En volwassenen die nog nooit een instrument hebben gespeeld, kunnen hier aan meedoen. Ja, dat is vorig jaar begonnen. Guus Pieksma die had er eerst een jaar hiervoor staan en toen werd eigenlijk Aron. En toen ben we zelf verder gegaan. Hebben we na en namen bedacht. Hegenoten, Hegenoten, Hegenoten. Zouden we anders mee mogen kijken bij een van jullie repetities? Ja, dat is zeker mogelijk. Absoluut. Hallo trouwe bezoekers, we zijn hier in het Heeghuis en jullie kennen deze plek misschien omdat jullie er nu zijn. Precies te zijn zitten jullie zitten ongeveer daar, nu naar mij te kijken op het scherm, ongeveer daar. Maar ja, we zijn hier nu niet voor de video die jullie nu aan het kijken zijn, althans jullie zijn daar wel. Wij zijn hier nu omdat wij ontmoeting mogen maken met de Hegenoten. Precies, en dat is de energie die je hier bij de Hegenoten kan vinden. Dan leren ze om muziek om te gaan. Wij zoeken al resultaten dat mensen die bij de Hegenoten zitten, bij de Naai Talentorkest, dat die ik bij de uitvoeringen en de concerten van Crescendo binnen. Omdat ze hebben vol meer met muziek. Maar hoe ziet zo'n repetitie eruit bij Hegenoten? Wat is het verschil? De Crescendo-leden als hulp mooi helpen tijdens de repetitie. Zodat je nog aanwijzingen aan kennen. En ik zou ze ook graag een vraag stellen, namelijk... hoe is het om hier bij de Hegenoten muziek te mogen ontdekken? Het is fantastisch. Het is één groot feest. Ik wilde graag proeven wat de kinderen proeven. Die maken zelf ook muziek. En om dat zelf ook te beleven. En dit is gewoon een hele gezellige groep. Er zijn volwassenen bij die wisten niet eens wat de voor- en achterkant van een instrument was bijvoorbeeld. Ja, en dat leer je op zo'n initiatief. Ja. Ik vind het helemaal geweldig. Ik was helemaal blanco voor muziek. En ik speel nu 1,5 jaar fantastisch. Nou, dat hopen we te mogen horen en zien zometeen. En slaat het aan? Hegenoten, is het een succes? Ja, volgens mij wel. Want als je nou het aantal mensen die er in het begin bij zitten en die er nou bij zitten, dan zit er beslist een groei. En in aantal, maar ook in de kwaliteit van de mensen. Ik verbaas me erover hoe snel als ze noten lezen leren, hoe ze een instrument beheersen, hoe ze naar een dirigent luisteren. Dat is gewoon bijzonder om te zien. Het is geweldig. Dream om dwarsfluit spelen te leren is uitkomen.
Ja, wel grappig, want de eerste repetitie die ging over hoesten lessen naar iepen en tichtvalkist. Dat is een trucje, maar als je het net wist, dan wist de hele tijd ontworsteling. En dat weer een van de eerste dingen die ze leerd hebben. Vooral heel gezellig, echt. Nou, super bedankt allemaal. Ja, mooi om te zien dat mensen op deze manier ook aan een hobby komen. Nou, en muziek verbindt ik heel erg. Hè? De meesten, dat heb ik een sociale functie in het dorp en in de regio. Nou, zullen we dan naar wat meer muziek gaan luisteren? Nou, ik vind het een goed plan. Wat stelst voor? Waiting for a train to come? Lekker man, let's go.